Lieve dochter, lieve schoonzoon. Het zal niet nodig zijn jullie duidelijk te maken dat de voorstelling die ik zelf wilde geven en die eruit zou bestaan dat ik jullie een check zou overhandigen als onze bijdrage aan jullie huwelijksreis. En ik ben er zeker van, lieve Alexander, lieve Lea... Nico. God, dat vergeet ik me altijd. Lieve Lea, lieve Nico, het zal niet noodzakelijk zijn jullie duidelijk te maken dat de voorstelling die zelf gegeven is, maar het was Ada die erop aandrong, lieve Lea, lieve Nico. Ja, Nico. Dat jullie deze reis zullen accepteren als onze bijdrage aan een jonge veelbelovende combinatie. Lieve Lea, lieve Nico. Ja, natuurlijk. Oh, nee. Nee? Nee, dat kan niet. Dat zijn precies dezelfde bloemen die ik aan Dorrie heb gegeven. Ach, je bent gek. Ja, je moet ze verdomme mij even gaan ruilen. Maar het zijn camelia's. Verdorie, had ik een andere gekocht. Ja, wat dan? Ach, het is niet waar. Nee, wel waar. Exact dezelfde. Kijk maar. Ah, Dorrie vindt zoiets niet erg. Ik vind het trouwens daar moet passen. Ja, dezelfde bloemen voor dezelfde gelegenheid. Je hebt toch verder ook niets anders te bieden? En toch ook dezelfde van toen? Met hetzelfde, dezelfde... alles. Ja, ik zie niet waarom het verschil maar precies in de bloemetjes moet zitten. Nou zeg, koop ze dan verdomme zelf. Dat zal ik voortaan zeker doen, ja. Oh, Simon. Ja. Wat denk jij nou? Vind je dat jij een tweede vrouw dezelfde bloemen kunt geven als aan je eerste? Dat is nou een probleem dat mij werkelijk vreemd is. Godzijdank. De zwart komt zo. De hond. Nou ja, het hondje zit nog in de auto. Beentje? Hij likt mijn tenen. Ik zeg altijd, waarom lik jij mijn tenen nou nooit? En dan zegt zwart altijd, als de vrouwen nou eerst eens begonnen de tenen van de mannen te likken. Maar weet je, mannen hebben altijd zulke zweetvoeten. Doei. Hi. Mag jij even wat vragen? Ja, ik ga al. Doei, weet jij nou nog de bloemen die jij van Nico kreeg toen jullie trouwden? Ja, camelia's. Ja. Zou jij het erg vinden als... Ik ken Nico toch? Stel je voor dat hij opeens fantasie had gekregen. Mama Riet! Liesje. Lea, maar doe ik. Nee, ik vind het juist leuk als je me Liesje noemt. Schat, je kan me niet vaak genoeg trouwen. Ik vind het zo enig als jullie een feest hebben. Zo feestelijk. Thank you.
Zeg even wie je bent en wat je hoopt. Ik ben Hans, de beste vriend van Nico. Dat wil zeggen, Nico is mijn beste vriend. En ook een beetje de ceremoniemeester voor deze gelegenheid. Ja, daarin. En nou, wat ik hoop? Nou, ik hoop altijd hetzelfde. En ik help ook anderen hopen. En daar blijft het meestal bij. Okay? Wie bent u? Is mijn man al geweest? Zwart? Wie bent u? Ik ben zijn vrouw dus. Ja. Oh, sorry hoor. Wacht even, sorry. En mijn man is dus de vader van Nico. Is die al geweest? Wie ben je? Nou, wat mooier. Moet ik in mijn eigen huis gaan staan vertellen wie ik ben? Ik ben de moeder van de bruid. En wat hoop je voor ze? Vader van de bruid. En wat ik hoop, dat het mag pakken. En wie bent u? Mijn naam is Zwart. En wat zijn uw wensen voor het bruidspaar? Dat zal ik u precies vertellen. Waarom wou je dat weten? Ik ben zo bij je terug. Mijn vrouw is al geweest, zeker? Uh-huh. Duif! Duifje! Riet. Lieve Lea. Het is toch voor Lea? Mm-hmm. Lieve meid, dat je heel goed mag gaan. En oh ja, ik heb een bandje bij me met de felicitaties van papa Beer. Dat heeft hij voor de zekerheid maar naar mij geadresseerd. Want je weet met posten kan het dan nooit precies wanneer het aan zal komen. Ja, wat moet ik nou nog meer zeggen? Ik ben niet zo voor speeches in de wieg gelegd. Ja, wie je bent en wat je hoopt. Dat het goed mag gaan. En ja, ik ben Dori. En ik ben een collega van Lea. Nou ja, ook een vriendin van Lea. En ik ben de eerste vrouw van Nico, toevallig. Of niet toevallig. Wacht even. Ik ben een beetje te laat, want ik was mijn schortje vergeten. De anderen zijn er al. Mag ik nu door? Zeg nog even wat je hoopt. Oh, en ik hoop natuurlijk dat het een hele gezellige avond wordt. Dit is mijn cadeau, Lea. Jammer dat er van onze bruiloft geen film is gemaakt.